Contrast met curve. In deze film ga ik het contrast verhogen van deze foto. En dat kan op verschillende manieren. Dat kan onder andere met de slider contrast. En in principe ben je al nou klaar. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Nee, eerst natuurlijk een geintje. Um, dit is geen mooi contrast. En daarom reset ik hem gewoon weer. Als je dit met maten doet, een klein beetje, dan kun je er misschien best wel wat mee. Maar er is een fraaiere manier. En die vind je hieronder bij kleurtint curve. En we gaan eigenlijk helemaal niks in de kleurtint doen. We gaan eigenlijk gewoon werken met de curve zelf. En deze curve is een grafische voorstelling van donkere en lichte partijen in de foto. En hoe ze zijn ingesteld. Je hebt een lijn die loopt schuin door je beeld. En linksonder is dat de donkere partijen. En rechtsboven zijn dat de lichte partijen. En in principe kun je met deze curve kun je een beetje vogelen. Je hebt daaronder vier sliders staan. En met deze sliders zou je wat dingen kunnen veranderen. Je kunt bijvoorbeeld zeggen in de hooglichten. Dat je wat dingen wilt doen naar beneden of. Naar boven, net nagelang wat je wil. En je ziet wat er gebeurt eigenlijk bij de curve. In het lichte gedeelte schuift het lijntje een klein beetje op naar linksboven. Er komt een klein beetje meer licht bij. Want zou ik naar de andere kant gaan, dan zie je dat het naar rechtsonder verdwijnt. En dat betekent dat er namelijk dingen uitgaan. Maar dit is niet de curve waarin we willen werken. We willen in een ander type curve werken. Want. Als ik nu op deze curve ga doen, blijf ik in deze vier gebieden zitten. En ik wil toch iets meer controle. Nou, dat vind je hieronder. Als je daarop klikt, dan ga je naar de puntcurve. En je ziet mijn vier sliders verdwijnen en ik krijg twee rare vierkantjes erbij. Die vierkantjes zou ik kunnen verplaatsen en je ziet wat er dan gebeurt. En ik kan eventueel ook gewoon lijntjes erbij zetten en zo een contrast maken. Dubbelklik je op een punt, dan verdwijnt het. Dat is in het heel kort even de kleurtintcurve. En nou gaan we er gewoon iets mee doen. Um, contrast verhogen is eigenlijk gewoon niet meer dan de donkere en de lichte partijen gewoon nadrukkelijker aanwezig laten zijn, en daardoor gaat een foto gewoon meer leven. En dat is op zich heel makkelijk. Je ziet boven in je histogram, dat is even belangrijk dat je dat erbij hebt. Je hoeft niet te weten hoe het werkt, maar je ziet bovenin twee hokjes staan. En deze hokjes uh, bepalen of jij over- en onderbelichting te zien krijgt. En je kunt ze aan- en uitzetten met de sneltoets J. Je ziet, er komt een klein beetje een uh, wit vierkantje omheen. En dat betekent dat ze aanstaan. Ga ik nu uh, de foto te licht maken. Ik zal dat hierboven doen bij belichting. Dan zie je dat er allemaal rode vlekken komen. En deze rode vlekken zijn overbelicht. Hier zit geen informatie meer in. Dit is puur wit. Dit heeft gewoon de RGB-waarde uh, 255. En daar kan ik dus vrij weinig meer mee naderhand. de hand. En dat heeft ook een ander uiterste. Als je het helemaal donker maakt, dan zie je dat er een beetje blauw bij komt. Ik ga gewoon even met de zwarte tinten alles laten zien. Alles wat nu blauw is, dat is RGB-waarde 0. Dat is absoluut zwart en ook daar zit dus geen detail meer in. In principe kun je daar dus een klein beetje mee spelen. Als ik dus zeg van nou, ik wil zwarte tinten en ik wil... Uh... En de witte tinten zet ik open. Dan zie je dat ik een mix krijg van rood en blauw in mijn foto. En deze delen zijn dus over- en onderbelicht. En natuurlijk streef je ernaar om dat helemaal niet te hebben. Maar goed, als je het een klein beetje hebt, zoals bijvoorbeeld in de puntjes van de bloemen, dat is op zich niet erg. En dit kun je dus gewoon met de sneltoets J laten zien en ook weer weghalen. Ik stel hem heel even opnieuw in. En ik ga dus bij de curve een contrast bij schuiven. En wat ik dus wil is eigenlijk gewoon uh, net een klein beetje blauw mag. Uh, en een heel klein beetje wit ook. Maar niet te veel. En ik pak gewoon het puntje op in de hoek. En ik sleep het iets naar rechts. En je ziet, er komt onderin de hoeken een beetje blauw bij. En ook hier linksboven. En met de lichte tinten die sleep ik naar links. En je ziet, er komt een klein beetje. Rood bij, in de lucht en een klein beetje op uh, wat uh, toppen van bloemen. En dat is niet erg. Ik druk de J om het effect eruit te zetten. En zo heb ik in een handomdraai gewoon mijn contrast aangepast. Dit is het contrast uit en dit is het contrast aan. En je ziet, het is al een heel stuk mooier dan dat we gewoon hier aan de contrast slider hadden getrokken. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!